de reden dat we hier nog staan is omdat papa had 26 gehaald. Maar ik denk dat het 18 wordt. Papa wil zeggen ja 10 plus 18 of 16. Dus papa heeft mij nog 2 treinen gegund. Dus nou heeft hij mij, dus hij heeft nog deze film gegund en die heeft waarschijnlijk van rechts nog gegund. Dus ja, dit is de laatste trein. Ja, gelukkig komt er links niks. Of rechts niks. Geef maar rechts. Moet nu gaan boeken.